Mijn naam is Gijs. Of GP, zoals dat van mij mag noemen. Ik ben vanaf het eerste oor bij de 11e man. Dat was in 2009. Groentjes in de optocht waren we toen. Dat was ons thema, ja. Al waren we lang niet zo groen als dat we toen dachten. Pas nu zie ik dingen in perspectief. Het is allemaal groter en ook mooier, als ik altijd heb gedacht. Rond 2016 ben ik me echt de vraag gaan stellen wat deze vereniging eigenlijk echt naar buiten wil dragen. De 11e man. Wie, wat, hoe. De symboliek, de vlag. En toen kwam die foto. Alles is anders nu. Ik ben Lieke, 29 jaar. Ik ben bij de 11e man gekomen in 2010. Ik heb het altijd ervaren als een hele warme club mensen die hart hebben voor de vastelovend. Het is altijd gezellig. We hebben eigenlijk altijd lol, binnen en buiten de vastelovend. Ik heb me eigenlijk nooit bedacht waarom voor deze naam gekozen is. 11 vanwege vastelovend, de 11e man vanwege de link naar de 12e man, wist ik veel. Op de koude novembernacht is het me allemaal duidelijk geworden. Ik ben Emil, 23 lentes jong. Ik ben even de jongste leden van de 11e man. Een warmbad, echt een warmbad. Dat was het voor onze groep wie we erbij kwamen. Het gevoel van wat bijdragen aan de vastelovend. Wie de 11e man achter de vastelovend stond, zoals ze mij toen hebben wies gemak. Het roeien, de golfbal, de vlag, alles leek eigenlijk complete willekeur. Of ja, gewoon voor de letterjoeks in ieder geval. Ik ben blij dat ik de keuze heb gemaakt om bij de 11e man te komen. Maar nu, ik ben euforisch dat ik erbij ben. Ja, hij is toen begonnen inderdaad. Dat was 11 november 2016, 11 van de 11e. Ja, we gingen nog even drinken met een 11e man bij de Gaper. Op een gegeven moment waren we nog met drie man over. En zo trok er een man neer van ons aan het buffet. Ik schat hem een jaar op 70. Zag ik helemaal niks. En iemand doet niks, stond erop. Liep er naar iemand toe, zonder wat te zeggen. En toen kwam de vender bij me toe en de leende de handen in de schouder. En hij zegt, dank je, namens Longère Rom. Ik denk, Longère Rom, we zitten nog een keer. Ik zeg, ja dank je maat, maar ik denk, ja het zal wel jong, ik begreep er eigenlijk helemaal niks van. En toen liep hij naar boete toe en die wist nog zo'n foto op zijn moor aan. En ik denk, ja, hij zei ook, dank je, gewoon toen hij die foto aanwees. En dan ben ik lopen naar boete, het regende en ja, we waren weg en ik heb hem ook nooit meer gezien daarna. Ja, we waren eigenlijk behoorlijk verrast, want zoiets gebeurt dat gaat niet zo dik. Maar we waren toch wel een beetje nieuwsgierig, dus we liepen eigenlijk met z'n allen naar de foto toe en we hadden zoiets van, wat staat er eigenlijk op? 11 mannen die voor een soort van goed gebouw stonden, maar als we even beelden keken, stond er rechtsonder in de foto stond een kleine tekst, er stond iets van Longère Rom 1864. Ja, ik heb dan maar een Franse naam, maar ja, ik maak er eigenlijk ook helemaal niks van wat hij zei. Maar die foto die was echt tof, die was echt leuk. Ik wist het meteen, Longère Rom, de 11e man in het Frans. Maar wat zit dat eigenlijk te betekenen? Wat betekent die vlag en wat stond u er eigenlijk allemaal te doen? En toen de mensen die dacht, mijn neerslag, die ging tegen 180. Ik was echt verbaasd en ik denk, wat is ben ik een mysterie beland of wat is het eigenlijk allemaal? En sinds 1864, ik denk wel iets van een prehistorische 11e man is het eigenlijk. Ah, bizar, echt bizar. Die avond, die foto, dat heeft ons niet meer losgelaten. Die hier op die foto, ja, wij zien ze, wat hebben ze met de 11e man te maken? Vragen die ons echt bezig hebben gehouden. Dat zien we ook al onderzoeken, dat hebben we 2 jaar onderzocht. Goed 2 jaar lang, 2 jaar hebben we dit onderzoek gedaan. En op mensen, we zien echt die mensen dankbaar die ons hebben geholpen. Want nou weten we het echt. We weten wat het is. Die foto, het klopt goed. We weten het. En ik denk het meest belangrijkste is, we weten, we zien.
Mijn naam is Jan en ik ben 68 jaar oud. Ik ben afgestudeerd historicus in de volkscultuur en de genootschapsmysteries aan de Universiteit van Heleneveen. Al tientallen jaren doe ik onderzoek naar de achtergrond van onze hedendaagse culturele gebruiken. Ik zeg goed wat de oorsprong van dit alles is en bij welke groep of stammen ze ontstaan zijn. In de winter van 2016 werd ik benaderd door Miel, Gijs en Lieke met een zeer interessante vraag. Eigenlijk de meest interessante vraag die ik in mijn carrière ooit gesteld kreeg. De vraag was simpel. Wat heeft deze foto te betekenen? En wat heeft het te maken met de 11e maand? Ook voor mij was dat toen een mysterie. Maar wie ik de naam Lom Jim Hom zou staan, kreeg meteen kippenvel. Ze bestaan dus nog. Wie had dat gedacht? Om te begrijpen waar het verhaal van de 11e maand vanaf komt, moeten we terug naar 1850. Zowel Britse als Franse kolonisten trokken de wereld over op zoek naar uitbreiding van handel en welvaart. Het katholicisme deed door maar al te geer aan mee. Met name de Fransen waren hier sterk in. Er was echter één probleem. De Fransen hadden een groot tekort aan missionarissen. Daar waren er in der tijd ook veel Nederlandse priesters die als missionaris meegingen op verre handelsmissies. Voor zover bekend was er eigenlijk bekende missionaris actief uit Venlo, die met name missies deed in de zogenaamde Nieuwe Hebride en Frans-Britse nederzetting in Oceanië. Heden ten dagen is er lang een republiek, Vanuatu. Mijn naam is Jiri Ambroos, ik ben Vanuatoloog en begin 2018 werd ik gevraagd door de 11e maand en Jan voor een onderzoek te doen in Vanuatu naar de achtergrond van Nojim Om, oftewel de 11e maand. En het ruim de uitkwam. Mijn onderzoeksresultaten heb ik opgeschreven in een dagboek. Vanuatu is een echt bijzonder land. Het ligt in Melanesië, ten oosten van Australië en iets ten westen van Fiji. Momenteel heeft het land rond de 250.000 inwoners. Lang voordat de kolonisten kwamen, was het gebied al bewoonbaar. Er zijn sporen gevonden van bewoners van 2000 jaar voor Christus. Die bewoners hebben in al die tijd bijzondere tradities opgebouwd. Nooit, maar dan ook nooit, had ik verwacht dat ooit te kunnen zeggen. Maar het lijkt er sterk op dat op een aantal van de tradities rechtstreeks terug te vinden zien in de vastelovend. Meegebracht door een zekere Venlose missionaris, die onderdeel was van een invloedrijke vriendenclub van heren, zo rond 1860. Allereerst is Vanuatu het allerliefste land voor historische gezichtsdecoratie terug te vinden. Dat deed men dan met papaverpoeier, cassavedruppels en lavendelpasta. Hierdoor ontstonden prachtige kleuren en details. Nergens ter wereld zien andere tekenen van het gebruik terug te vinden. Het lijkt er sterk op dat het schminken hier vanaf komt. Terwijl de handelaars op zoek gingen naar cacao, tabak en bananen, maakte hij die verre reis enkel en alleen om het christendom te prediken. En met succes. Hij bleek een zeer gezene gast op het eiland. Zo bleek uit dagboek van de kapiteins van het schip. Uit die dagboek weten we ook dat de priester ongeveer een maand per jaar thuis was. Terug in de buurt van Venlo. Daar zou je via de Maas altijd aankomen op een plaats tussen Halblierik en Molder, waar vroeger een oude herberg zou je hebben gestaan. Een andere gebruik is voor
veel mensen niet voor te stellen als ze dat zelf niet hebben gezien. Om de volwassenheid van de man aan te tonen, werd de zogenaamde Nangol uitgevoerd. Hierbij springen de mannen die 16 jaar geworden zijn van een 20 meter hoge toren, met enkel lianen aan hun voet. Het is een soort bungee jumpen, maar dan een stukje minder veilig. Het zal ook verrassen, maar ook in 1860 zijn er tussen Bolen en Hoblierik sporen van zo'n toren aangetroffen. Het vermoeden geeft dan ook dat door een dergelijk gebruik heeft plaatsgevonden, waarbij de prins Carnaval zijn geschiktheid van durf en lef moest aantonen en naar onder moest springen. Ten ere van dit gebruik is op de plek nou een uitkijktoren gebouwd. Het leuke is nou, waarom wordt er gesproken over Lom Jem Hom, de 11e maan. Dat is iets wat ik wel heb kunnen achterhalen. De 11e maan was een vriendengroep, waar het eerst over geschreven is in 1864. Deze groep, die ook op deze befaamde foto staat, bestond uit 11 heren van verschillende sociale standen. Enfin, het verhaal gaat dat een van die bekende heren onze missionaris was. Wie precies, dat weten we niet. En juist de missionaris kwam alleen terug van zijn missie in de periode dat hij vastelovend was. Als de 11e maand dus terug was en de vriendengroep compleet, dan kon er gevierd worden. Dan was het vastelovend. De impact van deze missionaris op de gebruiken, zoals we dit nu bij de 11e maand kennen, moeten we niet onderschatten. Ze zijn immens, ze zijn alles bepalend. Ze zijn de sleutel tot de moderne vastelovendfeest. Het meest bijzondere ritueel uit Vanuatu is toch wel de Yummy Yummy. Beter bekend als de roeidans. In Vanuatu was men neven het jagen op landdieren vooral gericht op visserieën. Mannen gingen op een buurtje de zee op, sprongen in het water en kostte dan wel 3 minuten onder water blijven om met de hand vissen te vangen. Diegenen die achterbleven op het land geloofden heilig in de rituele roeidans. Ze gingen achter elkaar op de grond zitten en maakten tegelijkertijd een roeibeweging om zo een voorspoedige tocht van de vissers af te dwingen. Iedere keer als ik de dans zie met de vastelovend kreeg ik kippenvel. Schitterend dat dat nog altijd in eer is gehouden. Al is het nou enkel om een voorspoedige en veilige weg naar huis af te dwingen als ze te diep in het glaasje is gekeken. Blijft nog de vraag over. Wie is de man die plots is opgedoken en moest wijzen op deze oude foto? Die volgelingen werden zogenaamd viveurs genoemd, van het Franse woord vivre, wat leven betekent. Ze willen het idee van de 11e maan laten voortleven. Vanuatu is voor mij het meest bijzondere land ter wereld. De vastelovend is voor mij het meest bijzondere feest ter wereld. De ontdekking dat deze twee werelden samen zijn gebracht door de 11e maan is een fenomenaal nieuws. Vanuit cultureel, historisch en geografisch oogpunt onvoorstelbaar mooi. De 11e maan met al zijn leeën, je ziet het levende archief van een historisch gedachtegoed dat alles, maar dan ook alles te maken heeft met Joeks en Jan. Geloof me, dat ik zeg, draagt het met dieren. En dan is het vooral compleet, hè. De man die we tegenkwamen, dat was een viveur. Die het gedachtegoed van een 11e man wil laten voortleven. Hier op die foto, er staat gewoon ergens de 11e man op. We zijn nou dus bezig met een eerbetoon. Een eerbetoon aan ons verleden. Een eerbetoon aan Vanuatu. En dit is een replica van een boot uit 1864, waarmee de Venlose missionaris vanuit Vanuatu aankwam bij de toren waar zijn 10 vreemden stonden te wachten. 14.000 schroeven, 20.000 nagel. En als ze de 11e man was ieren, dan moest het goed doen. Dat moest ik voorstellen. Dat ze ieder jaar een barre tocht moest maken om 2 weken vastelovend te komen vieren. En natuurlijk ook om die Vanuatuaanse invloed in je achter te laten. Ik hoop dat we dat ook nog erg lang in Ieren zullen houden. Dus, de 11e man,
was een Venusche priester die missionaris was in Vanuatu. Als een 11e man er was, dan was het vastgelovend. Wat een verhaal, een legende. Nou dicht weer. Het is zoiets, de waarheid is boven tafel. En wat chic om dit te kunnen ieren, de 11e man. Als ik denk aan de reis die hij ieder jaar moest maken, de opoffering om erbij te kunnen zien, dan is hij echt voor de vastgelovend, echt voor die vrienden. De 11e man, sinds 1864. En die kwamen dus aan de Maien. De 11e man, waar we de naam nog altijd niet van weten. Waar we naar uitkijken, kijken zijn vrienden onder hem. Wie staat ze in de verte een stipje aan de horizon zouden. Wie de vastelovend ieder jaar een stipje aan de horizon is. We zien het aankomen, maar het vult pas goed als het er is. Als we weer bijeen zien. Notabene ben ik dat echt wel trots. Oceanisch groot, moet ik misschien zeggen. Ik ben niet geboren, maar uw gebroeken zijn ook mijn gebroeken. Uw toes voelt dus ook als mijn toes. Uw vlag is ook mijn vlag. Zolang ik het feest vier. Stel er eens voor, er was niks. Alsof ze alles afbrukt. Er was geen joeks, geen muziek te huren. En alle dagen hetzelfde. Zelfs de 11e van de 11e. En geen moment om even mee te sturen. Zo is het overal. Dus laat ons zorgen dat het hier niet ook zo wezen zal. Geef het door. Aan weer te klein is om te vieren. Geef het door. Aan weer te leuk is om te stoppen. Geef het door. Want vroeger was het hier. Maar daar wat dit te laten gaan. Door het gewoon. Het is nog stap die we hier vieren. Zodat iedereen kind verstaan.